Bij de eerste taxageronde is zo'n 22.000 bunder land onderzocht bij 880 boeren. Net minder dan 15.000 bunder had lichte ontzwieren skeer op rond terug de moesten. Het is nog net bekend hoe heeg de financiële skeer uiteindelijk oprennen zal. We hebben in eerste instantie onjoend indicatief 810 miljoen euro. Maar dat is een hele romme schatting om rekening mee te houden. Maar dat zal echt de tweede taxage uitwijzen moeten hoeveel als het echt is. En dan kunnen we dan ook de steert en het yield en het krediet vervregen. Voor boeren die het slimste troffen binnen en net meer bij de bank terug te kunnen, komt er elke dag een terug Brussel goed de speciale kredietregeling. Die boeren die het hele grote skeer hebben en bij de bank naar meer te lenen kennen, ja, die willen wij net versoepelen. Die willen wij in de meer te komen. Hoe vol als dat binnen? Dat weten we nou net, maar ze binnen er al. Ja, juist zijn het 23 mogelijk. Ja. Nou ja, wij hebben eerst de rekening gehouden met 10 tot 20 boeren. Het ken ik nog wat heger uitvallen. De boeren van het actiecomité Moezeskeer zijn blij dat er voor de slimst troffen boeren zicht op help is. Nou ja, dat is natuurlijk mal als je dat nodig hebt. Maar ik ben blij dat die stiepen er komt. Dus we met nog wat groene lucht uit Brussel hebben. Maar dat zit er aan te komen. Dat hier al verwacht eigenlijk. Maar nou, dat mooi dat zijn regeling er is. De boeren in het gebied dat het slimste troffen is, zijn intussen manmachtig aan de gang om het land weer in orde te krijgen. Overal teelt het op van de trekkers die van het vrezen of inshitchen binnen. Ook bij Jacob van der Wal moet een soort dieren worden. 90% met door de kop. En we doen nog 30 hectare en met daar is het 20. Je hebt er een beetje zicht op wat de orenboeren doen. Is iedereen nou op dit moment aan het scoren? Nou, iedereen zei dat het betiert. Maar als die in een vrees los is, dan begint iedereen. Hè. Dus ik krijg een plager een beetje los.